Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao schakelt in haar vaccinatieproces over van Pfizer naar het vaccin Moderna. Dat heeft minister van Gezondheid Sita Jezus Liitu gisteren bekendgemaakt. Het heeft te maken met de aanleveringen vanuit Nederland. Maar de minister benadrukt dat Moderna ook een zeer goed werkend vaccin is en geen schade voor de bevolking kan opleveren. Ook dokter Jerry Semper zei vandaag tijdens de persconferentie dat Moderna de bevolking goed beschermt tegen het virus. De vaccinatiehulp die Nederland geeft aan Curaçao bedraagt vele miljoenen. Dat rekent de Extra vandaag uit. Een vaccin Pfizer kost ongeveer 40 gulden als je ook de vervoerskosten meerekent. Tel erbij op dat iedereen 2 keer zo'n vaccin nodig heeft en dat er maximaal 125.000 personen op Curaçao gevaccineerd kunnen worden. Dan kom je op aan een bedrag van vele miljoenen, zo schrijft de Extra. Daarbij komt nog dat Curaçao nu overstapt op een ander vaccin, namelijk het merk Moderna. En dat is nog duurder dan Pfizer. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei Aqualectra ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração te que no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor coração. De Curaçaose overheid heeft gisteravond bekendgemaakt dat er opnieuw 2 coronapatiënten zijn overleden. 1 persoon in het ziekenhuis en 1 persoon thuis. In totaal waren er gisteravond 60 personen overleden op Curaçao. Er werden gisteren 240 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd en er werden 932 testen gedaan. Tegelijkertijd zijn er 180 mensen genezen verklaard. In het ziekenhuis lagen gisteren 125 mensen met corona, waarvan 39 op de intensive care. Het aantal actieve besmettingen was gisteren opgelopen tot 4.630. Bij 3 verschillende invallen heeft de politie gisteren veel drugs en wapens in beslag genomen. De invallen werden gedaan in huizen in Westgroot Sint-Joris en Kwartje en een appartement in Mahuma. In totaal werden 24 wapens in beslag genomen, verder 9 balen marihuana en een nog onbekende hoeveelheid cocaïne. Ook zijn er 3 auto's in beslag genomen. In verband met de zaak zijn 3 Venezolaanse mannen opgepakt. De politie werkte bij de actie samen met de Koninklijke Marechaussee en Defensie. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren 2 hoge straffen opgelegd in de zogenaamde Phoenix-zaak. Het gaat om een 30-jarige man en een 27-jarige man. Ze zouden zijn betrokken bij 2 moorden in 2019.
Volgens het Openbaar Ministerie is abnormale jaloezie van een van de mannen de reden geweest voor de moorden. De man zou zijn vriend hebben opgehitst om de moorden te plegen. Maar volgens de rechter zijn ze allebei even schuldig en daarom 2 keer 30 jaar. Veel scholen hebben de afgelopen dagen de ouders van de schoolgaande kinderen geïnformeerd dat er volgende week geen normale lessen zijn. Er zal vooral virtueel les worden gegeven. De paasvakantie is weliswaar afgelopen, maar de kinderen mogen niet naar de klassen toe. Hoe het virtueel onderwijs gegeven zal worden verschilt per school en ook verschilt de situatie voor de eindexamenleerlingen. De scholen zullen de ouders zo goed mogelijk informeren over het nieuwe rooster. De brandweer op Curaçao heeft in het eerste kwartaal van 2021 veel werk gehad op Curaçao. Dat meldt de Extra vandaag. Ze moesten 255 keer uitrukken in de eerste 3 maanden van dit jaar. In iets minder dan de helft van de zaken ging het daadwerkelijk om het blussen van een brand. In de andere gevallen om het leveren van reddingsacties of het leveren van technische assistentie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.